mijn nieuwe filmpje. Let nu op mijn gezicht, let nu op mijn haar. Ik kom letterlijk net uit de douche, heb me aangekleed en ben hier gaan zitten om te filmen. We gaan niet te veel praten, we gaan gewoon gelijk beginnen. Vandaag wil ik met jullie mijn skincare producten van Beauty Kitchen delen. Dus dat gaan we gezellig doen. Soms wil ik iets zeggen, maar dan weet ik gewoon even niet meer wat. En dan krijg ik gewoon een beetje een error in mijn hoofd. Oké, never mind. Tot even mijn haar vast. Oké, nou, ik heb dus nu echt helemaal niets op mijn gezicht. Ik kom uit de douche, dus het is ook best wel droog. Dus ik kan niet wachten om er iets op te doen. Maar dit is dus hoe mijn gezicht eruit ziet. Zonder iets erop. Ook gewoon droog en alles. Zo ziet het eruit. Echt een snor. Jeetje mina. Oké. Dus, ik ga gewoon over de producten. Ik ga gewoon over het merk en de producten praten. Terwijl ik zeg maar ze aanbreng. Om het filmpje korter te houden. En ja, dat. Oké, nou, we gaan eerst beginnen met het reinigen van het gezicht. Oh, ik denk dat ik ben gevallen. Dat doen we hiermee. En ik gebruik altijd zo'n reinigingssponsje erbij. Dat is deze. Gaan we even een sponsje. Die vind ik echt super duper fijn. Om dit te gebruiken moet je gezicht een beetje nat zijn. Dus dat ga ik heel even mijn gezicht nat maken in de badkamer. En ik ga dit ook nat maken en dan uitknijpen. Een beetje Beauty Blender idee. Dus be right back. Oké, ik heb mijn gezicht nat gemaakt met gewoon een beetje warm, niet warm, lauw water. En letterlijk gewoon onder de kraan zo, weet je wel. Dus hij is nu gewoon een beetje nat. En ik heb dit sponsje met iets warmer water nat gemaakt en dan uitgeknepen. Ik pak gewoon een beetje op mijn hand. En dat doe ik dan zo. Smeer ik het gewoon over mijn gezicht uit. Zo. Je hebt zeg maar bij Beauty Kitchen heb je twee type gezichtsproducten. Zeg maar dit is de blauwe variant. En je hebt ook een groene en die hebben gewoon andere ingrediënten. Ik heb de groene lijn ook hiervoor gebruikt. Eigenlijk, die heb ik eerder gebruikt. En, oh, heel even tussendoor. Nu pak ik gewoon dit sponsje. Hij is nu natuurlijk nog een beetje nat. En dan ga ik eigenlijk gewoon zo mijn gezicht reinigen. Ik vind dit sponsje echt zo fijn. Deze gebruik ik echt wel langer. En ook gewoon met andere reinigers. Maar als ik dit gebruik, voelt mijn gezicht altijd zo zacht en schoon. Je kan het ook gewoon een tijdje gebruiken hoor. Misschien 2 à 3 maanden, denk ik. Durf ik niet uit mijn hoofd te zeggen. Zo. En dit kan je dus nu gewoon uitspoelen. Gewoon goed uitspoelen met warm water. En dan gewoon ergens laten drogen. En dan kan ik hem vanavond of morgen weer gebruiken. Echt heel fijn is, dus mijn gezicht voelt echt lekker zacht nu aan. En wat ik echt een hele grote pluspunt vind aan deze reiniger is... het droogt je gezicht niet uit. Dat had de groene ook. Vind ik zo fijn, want ik hou echt niet van reinigers die je gebruikt. En dat je gezicht daarna echt super droog aanvoelt. Nou, dat doet deze dus echt niet. Oh, fijn. Mijn gezicht voelt nu echt lekker schoon aan. En ook lekker zacht. Dus ja, de reiniger, deze, die groene ook. En vooral in combinatie hiermee is echt top. Love it. Het is echt een reiniger die ik gewoon echt vaker zou kunnen gebruiken. Die ik vaker zou kopen. En die ik ook echt kan aanraden. Ik ga deze meteen even uitspoelen en ophangen. Maar wat ik dus net zei over die blauwe en die groene lijn. Ik weet niet meer precies wat ik aan het vertellen was. Maar ik zou zeggen, voor meer informatie kijk even op de website. Wat precies de verschillen zijn. Ik moet zeggen, ik vond zelf, nu ik ze allebei, echt allebei heb ik gewoon een aantal maanden geprobeerd. Ik vind zelf de groene lijn voor mezelf fijner, maar dat komt omdat ik heb zeg maar een gecombineerde huid, maar meer droog. Dus een beetje een
droge tot gecombineerde huid. En ik vind voor mezelf dat de groene lijn wat meer hydratatie gaf. En dat vond ik zelf gewoon heel fijn. Want ik heb het idee dat nu ik zeg maar deze producten gebruik, dat mijn huid het echt gewoon meteen opslurpt. En dat ik echt wel iets meer hydratatie zou kunnen gebruiken. Dat is gewoon heel persoonlijk voor mijn eigen huid. Maar ik zou gewoon heel erg kijken voor je wat daarin werkt. Maar als je een wat drogere huid hebt, zou ik de groene lijn aanraden. Anders deze blauwe. Maar het verschilt zo erg. Ik kan ze natuurlijk ook gaan combineren met elkaar. Dus ik zou gewoon even op de website goed kijken waar ze nou precies goed voor zijn. En dan gaan we kijken wat voor jou werkt. Oké, dan gaan we over meteen naar de dagcreme. Ik heb dus nu van deze lijn heb ik de reiniger, het sponsje dan, dagcreme, gezichtsolie en oogcreme. En ik heb ook de nachtcreme ervan. Ik gebruik natuurlijk ook eigenlijk bijna altijd een tonic en een serum. Volgens mij heb je dat niet in deze lijn. Dus ik dacht, ik ga het ook gewoon proberen zonder en dan gewoon kijken hoe dat is. Dus daarom ga ik nu meteen even over naar de dagcreme. Ziet er echt bijna op, maar hij ziet er zo uit. Een beetje lichtblauw. Gewoon een beetje. Oh, moet vallen. Ja, dus ik vond het eigenlijk wel een beetje gek, want normaal zou ik hier nog andere producten voor gebruiken, maar dat doe ik nu dus even niet. Ik moet zeggen dat ik over het algemeen echt wel tevreden ben over deze lijn. De dingen die ik wel heb gemerkt de afgelopen tijd is dat ik wat vaker puistjes lijkt te krijgen. En dat kan natuurlijk... lekker, heel mijn haar meteen mee. Dat kan natuurlijk door van alles komen, door ingrediënten in deze producten, maar ook gewoon dat ik bijvoorbeeld gestopt ben met, ik gebruik bijvoorbeeld standaard de vitamine C serum. Dat gebruik ik nu niet. Kan natuurlijk ook gewoon komen door andere dingen, zeg maar, intern in mijn lichaam of juist door eten. Maar dat is wel iets wat me is opgevallen. Kijk, ik heb er nu hier weer één. En je ziet hier ook nog wel vlekjes van puistjes die ik heb gehad. Dus dat vind ik wel jammer. Ik vind het altijd moeilijk om echt een product daarvan de schuld te geven. Het is niet heel erg, maar het is me wel opgevallen. En wat ik net zei. Kijk, ik heb nu die dagcreme aangebracht en best wel veel. En hoewel het voelt wel lekker verzorgd, maar ik heb echt het gevoel alsof mijn huid het echt in één keer opslurpt gewoon. Dus ik zou dan zelf wel een iets vettigere crème willen voor mijn huid. Maar zometeen gaan we olie aanbrengen, dus dan komt het helemaal goed. Oké. Ik moet zeggen, de dagcreme vind ik een prima product. Dus niet dat ik denk van, oh die vind ik echt super top of die vind ik niet. Het is gewoon een prima dagcreme. Oké, gaan we over naar de oogcreme. Het is zeg maar een oogserum. Even goed om te weten dat ik echt totaal geen skincare expert ben. Ik doe altijd gewoon zelf een beetje wat ik wil. En ik lees wel en ik kijk wel bij andere mensen. Of ik zoek er wel een beetje dingen over op. Dus ook zeg maar met de volgorde van mijn producten. Daar varieer ik altijd mee en kijk ik gewoon wat ik fijner vind. Dus ik had bijvoorbeeld ook nu eerst oogcreme kunnen zetten en daarna dagcreme of oogcreme helemaal als einde. Maar ik vind deze volgorde gewoon nu toevallig fijn. Ik vind het altijd wel fijn als oogcreme zo'n handig pompje komt. Ik neem gewoon een beetje op mijn ringvinger. Druk het dan zeg maar hier een beetje onder mijn oog. Het is lekker een licht product. Ik vind het wel een fijne oogcreme. Dus ik heb wel ideeën als ik dit gebruik dat het onder mijn oog gewoon wat minder opgezwollen is. Dus dat is wel heel fijn. Hij is gewoon lekker licht, hij smeert makkelijk uit. Nou, wat wel fijn is aan dit merk,
is, het is echt een super duurzaam merk. Dus als je daarmee bezig bent of daar aandacht aan besteedt, het zouden we allemaal wel een beetje moeten doen, op welke manier dan ook. Is dit echt een heel goed merk ervoor? Ik zou zeggen, neem een kijkje op hun website. De producten zijn bijvoorbeeld volledig vegan, maar ze werken dus ook gewoon super fijn. Bijvoorbeeld, kijk, je ziet het ook gewoon aan de verpakking. Dit kan je dus gewoon, je kan naar de winkel gaan en dan kan je bijvoorbeeld dit inleveren of weer laten vullen. Ik weet nog niet of dat hier in Nederland kan, maar dat is wel het hele principe ervan, dat je dit dus gewoon makkelijk weer kan laten vullen. Je kan ze in ieder geval gewoon inleveren. En dit merk heb je bijvoorbeeld bij de tuinen, het heet niet meer de tuin. Holland & Barrett. En dan kan je het inleveren en dan krijg je er punten voor. Ja, er staat hier bijvoorbeeld. Nou, ik kan het wel even oplezen. Er staat hier Beauty Kitchen, the Sustainable Beauty Company. We're on a mission to create the most effective, natural and sustainable products in the world. Driven by a passion for unique natural ingredients that really work and totally sustainable packaging. Join us, pioneering change in the world of beauty. En er staat ook return this bottle and it will be washed and reused. It's better than recycling. To learn how to return and claim your reward, visit beautykitchen.co.uk. Dus ik zou zeggen, neem daar vooral een kijkje. Maar ik moet zeggen, dat vind ik wel echt een pluspunt hier aan. Ik heb op Instagram ook wel eens met iemand van Beauty Kitchen gesproken. Ik moet zeggen, de mensen erachter, die vond ik ook echt super aardig. Dus ja, het is gewoon echt een super fijn, goed, duurzaam merk. Dus zeker waard om te proberen. Ze hebben ook echt allemaal andere leuke producten. Douchegel, bodylotion, handcreme. Oké, dan gaan we naar gezichtsolie. Dit vind ik zelf ook een heel fijn product. Ik gebruik altijd drie pompjes aan elke kant. Ik hou van gezichtsolie. Oké, en dat druk ik dan ook gewoon een beetje eerst uit. Zo. Dat waren de producten. Dus dit is nu gewoon eigenlijk mijn ochtendroutine. Ik gebruik nog wel altijd een SPF erna. Dat is deze, die van Supergoop. Die ik echt super fijn vind. Dus dat ga ik zo nog even doen. Maar dit is hoe mijn huid eruit ziet nu ik alle producten heb aangebracht. Een stuk beter dan net, hè? Ach. Gaat het echt als mijn gezicht zo droog aanvoelt wanneer je net uit de douche komt? Nee, maar dit is het. Dus ik moet zeggen, ik ben echt wel tevreden met deze producten. De groene lijn vond ik persoonlijk fijner. Het is ook gewoon wat ik er eigenlijk wel fijn aan vind. En daarom had ik ook zoiets van, ik ga nog even geen andere producten erbij kopen. Het is ook gewoon simpel. Je reinigt je gezicht en je voeten, daarna gewoon met je dagcreme, je olie en je oogcreme. En zonder te veel poespas. En ik vind het ook gewoon echt super tof waar het merk voor staat. Wat ze met hun producten doen qua duurzaamheid en natuurlijke ingrediënten. Dus dat is gewoon echt een hele grote pluspunt. En was voor mij in ieder geval een grote afweging om deze producten aan te schaffen. Ja, dus nee, ik ben zeker tevreden. Wat ik zei, twee puntjes. Ik heb de afgelopen tijd wel wat meer gemerkt dat ik iets vaker puistjes krijg. Nogmaals, ik weet niet zo goed of dat door deze producten komt, door andere dingen. Dus dat is gewoon lastig te zeggen altijd. En als je een droge huid hebt, weet ik niet of dit voldoende voeding zal geven voor je huid. Maar het zal zo per persoon verschillen. Maar dan zou ik in ieder geval toch eerder de groene lijn aanraden. Maar ja, ik moet zeggen, al met al ben ik wel tevreden erover. Mijn zusje gebruikt deze producten nu ook. En zij is ook echt super tevreden over hoe haar gezicht eruit ziet en aanvoelt.
En ja, zij is er ook echt heel blij mee. Zij heeft wat meer een iets vettigere huid dan ik heb. Maar dit is het dus. Ik zou het zeker kunnen aanraden om het in ieder geval. Om het in ieder geval gewoon een keer te proberen als het je leuk lijkt. En anders hebben ze ook andere leuke producten. Dus ik zou zeggen, neem vooral een kijkje op hun website. En dat was het nu voor mij. Ik ben benieuwd of jullie ook ervaring hebben met dit merk. Of dat jullie misschien andere leuke duurzame merken kennen. Let me know in de comments hieronder. Ja, voor nu hoop ik gewoon dat iedereen het goed maakt. En tot de volgende keer weer. Doeg!